Goedenavond, het is zaterdag 9 mei en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Hey, hallo. Goedemiddag. Hoe is het? Minister Hugo de Jonge van Volksgezondheid bezocht vanmiddag Tragol in Terneuzen, zorgaanbieder in de gehandicaptenzorg. Tragol heeft speciale leefruimtes, zoals deze in de Zuidlandstraat, ingericht voor hun cliënten en bewoners, waardoor er meer contact is tijdens de coronacrisis. 1,5 meter zorg in de gehandicaptenzorg, dat gaat gewoon niet. Mensen willen dichtbij zijn, willen elkaar knuffelen. Wat we nu doen met de leefruimte is, daar creëer je een veilige zone waarbinnen dat kan. Maar dan wordt er ook over veiligheid gesproken in de zin van testen als er gezondheidsrisico's zijn. En mensen die een risico vormen, die worden niet meer toegelaten tot die leefruimte. Hey, weet je dat ik ook een tijdje op Zuid-Vlaanderen heb gewoond? Minister de Jonge sprak met cliënten via het zogenoemde kletsvenster. Nee, ik heb op Zaanslag gewoond. Voor de gehandicaptenzorg geldt geen landelijke maatregel voor versoepeling. Hier gelden eigen initiatieven, maar wel onder de noemer nee geen bezoek, tenzij. Ook de gehandicaptenzorg zelf, die zet wel degelijk stappen. En die zegt, ja, maar we gaan proberen van dat nee tenzij een ja mits te maken. Nou, en dat doen ze ook hier op locatie en dat vind ik hartstikke goed. Gewoon bedenken wat is belangrijk om te voorkomen dat dat virus overspringt. Dus thuis blijven als je ziek bent en ondertussen die 1,5 meter afstand houden. Dat is belangrijk. En als je dat doet, dan kan er eigenlijk ook wel weer een hele hoop. Dankjewel. De Jonge besprak eind deze middag de initiatieven van Tragol met vertegenwoordigers en bestuurders van de organisatie. De uitkomst van het overleg is nog niet bekend. Toeristen zijn weer welkom in Zeeland. Vanaf aanstaande vrijdag mogen de helft van het aantal toeristen slaapplaatsen verhuurd worden. Hotels, pensions en bed and breakfast mogen zelfs helemaal weer open. Dat heeft de veiligheidsregio Zeeland gisteravond besloten na overleg met de Zeeuwse burgemeesters. Op dit moment mag nog maximaal 15% van de slaapplaatsen verhuurd worden. In stappen gaat het omhoog. Volgende week de helft en als alles goed blijft gaan vanaf 29 mei 75% van de slaapplekken. Daar zijn de recreatieondernemers maar wat blij mee. Ja, we mogen weer open. We zijn er blij mee. Gasten zijn welkom en ons personeel is weer met zinvolle dingen bezig. In het hotel in Zoutelanden werd de afgelopen nacht de eerste gasten al ontvangen. Al was het nog niet druk in het hotel. Ja, we hebben 5 hele kamers kunnen verhuren. We hebben 10 gasten in binnen. Dit is normaal gesproken een periode van het jaar dat we er 150 zouden hebben. De afgelopen 7 weken was het hotel dicht. De laatste paar dagen is er hard gewerkt om het pand coronaproof te krijgen. We hebben bijvoorbeeld de algemene toiletten voor dit moment gesloten. Op de vloeren hebben we een looproute aangegeven. Duidelijk een heen- en een terugroute. Ook kunnen er nog maar veel minder mensen in het restaurant zitten. Ja, normaal gesproken is er plaats voor ongeveer 80 gasten. Nu hebben we daar 2/3 van verwijderd uit de ruimte. En in de kamers zijn ook extra maatregelen getroffen. Het protocol ligt er al. Daar staan eigenlijk alle regeltjes op waar wij ons aan houden en waarvan we verwachten dat de gast zich aanhoudt. De kamers worden niet extra vaak schoongemaakt. Wel worden de handvatten 2 keer per dag gereinigd. Dan de update van het RIVM met de cijfers voor Zeeland. In de provincie is in de afgelopen 24 uur 1 ziekenhuisopname en 1 dode bijgeschreven. In beide gevallen gaat het om iemand uit de gemeente Tholen. Het totaal aantal coronadoden in Zeeland komt daarmee op 59. De Zuidelijke Land- en Tuinbouworganisatie ZLTO is samen met de landelijke LTO en nog een aantal afdelingen uit het samenwerkingsverband Landbouwcollectief gestapt. Er zaten 13 belangenorganisaties in die gezamenlijk wilden optrekken in de stikstofdiscussie. Maar het werkte niet, volgens Joris Baken van de ZLTO. Dat vroeg toch ook wel heel veel energie. En bleek toch ook wel dat er hele grote verschillen vaak waren van hoe nou effectieve belangenbehartiging te doen. Farmers Defence Force, die het collectief had opgericht, gaat nu verder door zonder de land- en tuinbouworganisaties. En wat het betekent voor het overleg met de minister over de stikstofkwestie, dat is niet duidelijk. De afgelopen weken waren voor veel gezinnen een uitdaging. Thuiswerken, maar ook de kinderen thuis aan het schoolwerk zetten, het huishouden. En vooral als je een groot gezin hebt. Nou, we wonen hier met z'n 7. Sharon en ik hebben samen 1 kindje, dat is Dexter, dat is de jongste. De andere 4 zijn 4 dagen in de week hier zo. En de rest van de week gaan ze dan naar hun moeder toe. Het begint eigenlijk al bij wakker worden. Zorgen dat je er allemaal tegelijkertijd bij zit.
dat je op tijd bent ingelogd. En dan de oudste 2 hopen dat ze vrijwillig naar beneden komen. En dan hem vermaken, zorgen dat hij niet besluit de groenboek van zijn broer uit te zetten. Of over wat huiswerk heen te krassen. Nou, soms met Dexter is het wel moeilijk. Maar dat is ook gewoon in de klas, dat gewoon mensen praten en zo. Daar klimmen ook kinderen over je heen in de klas. Nee. Hoe zwaar is het geweest de afgelopen weken? Het is natuurlijk niet omdat je niet van die gasten houdt, maar het is gewoon heel zwaar. Thuis werken, proberen te werken, een huishouden onderhouden, met de kinderen bezig zijn. Dat is wel echt topsport. Vanaf maandag wordt het iets rustiger. Dan gaan deze 2 jongens voor een deel weer naar school. Het is vandaag de warmste dag van het jaar tot nu toe, met temperaturen op de meeste plaatsen in de buurt van de 25 graden grens. Buiten de kustzone uiteraard en de sluierbewolking van vanochtend loste op. Het werd weer diepblauw met felle zonneschijn. Maar het zal voorlopig de laatste warme dag zijn, want morgenmiddag en morgenavond komt er een krachtige noordelijke stroming met koelere lucht. Eerst is er vanavond en vannacht wat hoge bewolking in België. Er zou vannacht een klein buitje kunnen vallen in Zeeuws-Vlaanderen, maar de meeste plaatsen blijven droog. En morgenochtend is het ook nog overwegend droog met af en toe wat zon. Maximumtemperatuur nog van 16 graden aan zee tot lokaal 21 landinwaarts. Maar in de middag komt er een front uit het noorden met meer bewolking en gaandeweg de middag en het begin van de avond verspreid wat regen. Veel wordt dat niet, wel staat er later windkracht 5 tot 6 en in de avond koelt het verder af. Maandag hebben we een vrij krachtige noordenwind, maximumtemperatuur rond 11 graden en dus fris weer. Dinsdag is de kans op een paar kleine buien iets groter en de wind neemt wat af. Vanaf woensdag is het zachter en meestal droog weer tot het einde van de week met veel minder wind. En tot zover. Hierna volgt het weekoverzicht, dus graag tot straks en anders nog een fijne avond.